David van Bodegom, hartelijk welkom. Jij bent van team Out of the Box. En Out of the Box is in dit geval een beetje raar gespeld, namelijk out met een D in plaats van een T. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, Out of the Box is een game waarmee we willen laten zien dat je veel leuker kunt verouderen door kleine dingen in je leefomgeving aan te passen. En daarom spelen we out met een D. Ik heb ook twee foto's meegenomen om dat te illustreren van mezelf als ik later oud ben. Okay. Op foto 1 zie je hoe ik eruit zie na 20 jaar in een gunstige leefomgeving. En op foto 2 na 20 jaar in een minder gunstige leefomgeving. Wauw, dat maakt zoveel uit. Ik bedoel, dat is best wel een schokkend verschil. Ja, mensen denken vaak dat veroudering dat vast ligt, dat er weinig aan te doen is. Maar ons onderzoek laat juist zien dat daar heel veel aan te doen is. En we hebben dat onderzocht op het platteland in Afrika. De conclusie van het onderzoek is dat verouderingsproblemen ontstaan door een mismatch tussen onze oude genen en onze moderne omgeving. In onze oude genen ligt besloten dat wij veel vet willen eten, veel suiker willen eten, weinig willen bewegen. Ooit was dat gunstig en in sommige delen van Afrika nog steeds. Maar in onze moderne omgeving leidt dat juist tot heel veel verouderingsproblemen, zoals hart- en vaatziekten en suikerziekten. Dus ons erfelijk materiaal is nog steeds hetzelfde als vroeger, maar dat houdt er dus niet rekening mee dat onze hele maatschappij natuurlijk heel erg anders is ingericht en dat we overal voedsel en dingen hebben en dergelijke. En dat veroorzaakt die verouderingsproblemen. Ja. En dan zou je zeggen, nou ja, dat weten we toch al heel lang, dat je gezonder moet eten en meer moet bewegen. Dat de huisarts zegt het, de overheid zegt het, je moet dit en je moet dat. Maar nou, in de eerste plaats is dat niet heel erg leuk. En in de tweede plaats, dat werkt niet. En met Out of the Box, als wij de Academische Jaarprijs winnen, die 100.000 euro, willen we een virtuele omgeving maken, een virtuele leefomgeving op het web. Ik heb als voorbeeld de keuken meegenomen, maar we willen ook de wijk en de woonkamer, de slaapkamer, de werkomgeving laten zien. En daar hebben we 50 recente wetenschappelijke inzichten over de invloed van die leefomgeving op je veroudering in verwerkt. Tot kleine tips, bijvoorbeeld de koelkast. Als je nou je groente uit de groentelaar haalt en je legt ze op ooghoogte, nou, dan eet je meer groente. En ook bijvoorbeeld de bordjes. Als je kleinere bordjes neemt in de keuken, dan eet je 22% minder calorieën zonder dat je dat zelf in de gaten hebt. Dus het zijn hele kleine, makkelijke dingen. Dus je wil zeggen dat als je al dit soort kleine dingen doet, die je eigenlijk nauwelijks door hebt. Ja, je moet je koelkast even opnieuw inrichten en je moet even wat andere bordjes in de winkel halen. Maar dat soort kleine dingen kunnen een verschil maken in hoe gezond je oud wordt. Ja, en wat we willen is niet alleen mensen die tips laten zien, maar ook mensen laten meten wat het effect is van die kleine veranderingen. En we willen een module maken op je smartphone die je bewegingen registreert, maar waar je ook af en toe je gewicht of je buikomtrek kan invoeren, of je stress, je levensgeluk. En dan kunnen mensen ook zien dat vanaf het moment dat ze kleinere bordjes in de keuken hadden, dat hun gewicht achteruit naar beneden is gegaan. En vanaf dat ze een staantafel op hun werk hebben genomen om staan te werken, dat hun bewegingspatroon helemaal is veranderd. Maar dit lijkt me ook een schat aan wetenschappelijke informatie dan uiteindelijk. Ik bedoel, als heel veel mensen hiermee meedoen, kan je dat dan ook nog gebruiken in een onderzoek of zo? Ja, dat willen we heel graag. We hopen dat er veel mensen aan meedoen. We hebben ook een spelelement ingebouwd om het leuk te maken voor mensen. Dus ik zou een foto van jou kunnen uploaden en dan laten zien hoe jij er over 30 jaar uitziet, om jou te inspireren om daarmee aan de slag te gaan. Okay. En dan zou ik je ook kunnen uitdagen van wie er het minste zit op een dag, of wie er het meeste stappen zet. Ja, dus gewoon een wedstrijd ervan maken. Je maakt er een die schat aan informatie die dat dan hopelijk oplevert, die willen we dan ook aan het eind gaan evalueren, om te kijken van nou, is het dan zo dat het werkt? Maar ik ben nog niet oud, ik ben nog redelijk jong. Zou ik daar dan ook aan mee kunnen doen of moeten doen? Of hoe zit dat? Wie mikken jullie? Ja, we mikken op mensen van een jaar 50. Voor hen is het echt relevant om hiermee aan de slag te gaan. Ja. Maar ik kan me voorstellen dat ook jongeren het leuk vinden om te zien hoe je je bewegingspatroon of je gewicht of je andere activiteiten kunt beïnvloeden door van die kleine dingen in je omgeving te veranderen. En hoe vroeger je begint waarschijnlijk, hoe groter het effect ook zal zijn. Ja, dan blijf je veel langer gezond, vitaal, oud en in staat om de dingen te doen die je wilt doen. Nou, dus gezond oud worden en ook nog eens een keertje de wetenschap helpen. David, ontzettend bedankt en heel veel succes. Graag gedaan.